We zijn onderweg naar een van de laatste echo's van mijn zwangerschap. En ik vind een echo krijgen altijd heel leuk, want dan zie je weer dat het van zo'n klein stompje naar zo'n mensje is gegaan. En dat is altijd wel heel leuk om het hartslagje te horen en om gewoon te kijken of alles goed gaat. Never had a lot, this is all I need. Lost individuals is all I see. Deze dag bij de echo vond ik het wat zwaarder dan normaal. Ik denk ook dat ik alles heel erg onderschat. En in alles vergeet ik heel erg mezelf. Zo, hoe gaat het met jou? Hoogzwanger. Ja, ik ben wel klaar ermee, zeg maar. Ik hoop dat alles goed gaat daarbinnen. Ik weet niet of alles goed gaat met haar daarbinnen. En mijn enige moment is natuurlijk als ik het hartje hoor of als ik de echo heb. Als je bent bevallen, dan gaan de hormonale spiegels, die veranderen weer. Ik ken mezelf niet zo. Ja. Ik herken mezelf niet terug. Ik vind het een beetje lastig. Ja, wat vind je lastig? Dat ik niet zo vrij ben met mezelf. Ja. Ik kan niet meer de kleding dragen die ik droeg. Mijn huid werkt ook niet per se echt heel erg mee. Hmm. Ik heb wallen van hier tot Tokio. Wil je dat ik verder ga met klagen? Ja, schat, ik geloof helemaal. Dat is echt hoogzwanger zijn. Ik zeg altijd, je moet die wee ook een beetje willen. Die dag ben ik gewoon niet echt gaan opletten of ik haar voelde of niet. Ik voel haar steeds minder. Ja, en is het het soort beweging wat anders is? Of echt ook minder wel aan teken van leven? Ik denk een beetje beide. Vandaag was ik wel een beetje bang. Gisteren begon mijn angst. Ik weet niet waarom. Ja. Toen de verloskundige mij vroeg of ik echt beweging voelde, durfde ik daar gewoon geen antwoord op te geven.